Was het heel vast hoor? Hier. Ik heb hem gevangen. Ja? Moet je daar een plekje zoeken? Ik zie altijd het idee van dat de oren het beter konden. Dat die oren toch wat meer lef in. Je memlovers die lag hierachter. En ze zong had al lang met het lief. Ze dacht dat het dan makkelijker ging zo. En daar stond dan fleurig op een raadkomen zoest. Broer wij 39 stukken spelen de Leeuw met theater. Daarnaast heeft hij rollen in verschillende films, als De Vuurtour, De Dream en het recentere Omke Jan. Maar eerlijk ben er een. Ik ga hier zieken meer. De hakken bronnen mee. Ik kan niet meer zitten. Net meer achteruit. Ik hou het net meer vol. Ik speel hij de oude Abe in het Abe theaterspektakel in het Jerveenstadion. Er zijn meer mensen die voetbal begrijpen als Engels of Chinees. Maar jij bent toch een echte Heerenveender? Voor mij ben je altijd een exponent uit de regio gebleven. Als jongen een rol lezen, dan moet je mij gaan kennen in het gevoel van het personage. Ik al dochter foute dingen. Maar die foute dingen moeten ergens uit wij komen. Die moeten ontstaan ergens uit. Uit de situatie die er mee maken. Het moet een echt meisje wezen. Een meisje van vlees en bloed. Het moet net een karikatuur wezen van. Daaruit moet een goede rol bestaan. Ja, dit is van Vrijdag. De Leeuw begon zijn carrière als professioneel acteur in het stuk Odysseus. Hij wierde al 44 jaar. Daarvoor speelde hij bij het amateurzeilschip Rjucht en Slucht. En werkte hij in de turf en de fijnmechanica. Ik ben Romke de Leeuw. Ik kom van het Tienje. Ik ben 26 jaar en ik speel hier mee. Ik speel hier daarin de rol van Kele Per. Dat is nog net zo. Maar dat komt aan de bol. Wij zullen een paar scènetjes aan de band zien laten. En wat vertellen over Ronja. Dat om ze eigenlijk te proberen om ze een beetje enthousiast te maken. En dat ze hun heid en mem vier krijgen. Dat die mij daarheen gaan. Een beetje promoten, dat stuk. Ja, zo gaan wij de legere school wat bedeel. Hoi. Hoi. Ik weet waar het best. Net hier. Wow. En waar ben ik dan? Een liedse wilde heks die van de bier zo donder is. Als je hier komt, dan sla ik die zuid op mijn bek dat ik dit os neer nut vleren. Dag Robert-dochter. Hondje. Hondgauw. Zorg met er op. Ja, ik zorg met er op. Goest. Indrukwekkend. Ja, dat weer Roorda. Goest, dat weer mijn... Ja, ik kan eigenlijk wel zeggen dat... Van Augusten hier, zei iets van, ja, verdorie, ik ken het. Goest wie een monoloog van zijn oorloeren over een egocentrisch boerke uit Beieren. Ursel de Geer die regie en die hier is aan zijn methodes voor. Dat weer het karakter van het personage vergelijk je met een beest. En de man weer 83 en die vertelde zijn levensverhaal. Hij altijd een keihard werken en een testmachine hongen en die dingen. En toen kwamen we op een bok. We zeiden, hey, dat is een bok. Nou, op een vlier liggen, in foetushouding en langzamerhand de houding van een bok aannemen. En dat. En daarin ben ik helemaal getransformeerd naar een oude personage. Ja, ik ga me daar sabot in injongen dat... Op een gegeven moment zei de vrouw... Ja, ik weet net meer mijn waar ik leef hier. Dat het nog mee goed is of... Ik leid de laatste 14 dagen op bed en ik slipte en jaloer en dan ben ik weer wekker. Dan ben ik weer met die teksten weer. Het klinkt haast schizofreen, hoe je dan in een oude persoon verhoren kennen. Nou, daar komt er dichtbij. Is het net eng? Nee, maar dat weer de drang om het goed te doen, die weer sabot aanwezig. Dus ergens, nee, ik kon net zeggen dat het eng weer. Achteraf had het me een enorme
voldwaning, joh. En goed, hartstikke goed. Zo moet het. Ik wil douchen, als het saffier is. Als het saffier is? Wat wordt bedoeld? Het is mijn tijd. Stop! Ophoor je! Wat zit je nou aan? Wat mij aanspreekt is dat ik ben de verteller. Ik praat over onderkoor. Ik vertel Ronja wat ze deed tot ze liedspelen en die dingen. Dat spreekt mij aan in dit stuk. Lovis, hoe je zei het? Ronja, zat ik het al lang in de kop hier. Maar het Noord-Nederlands toneel maakt de leeuw het stuk spoken. Maar echt goed is dat net bevallen. Daar wie het zo zegt alleen het publiek mij applaus helien. En dan zie je het even in de artiestenfoyer en dan gaan ze voort. De taxi die stond hier om 11 jaar een kleer om mij op te helien. En jongens om een oor of in een 11 12 is vertussen. Nou, daar ging ze terug, hield hij terug. En hield hij terug. Dus op laatst dan had hij die die nacht van. En als je bij het theater naar oren, dan praat met de meisjes. En dan krijg je kritiek aan en dan krijg je vragen en uitwisselen. En het publiek vindt dat ik mooi en die vindt het ze staan aan ik heel gewoon. Zo. Op een bek gaan en op een bek gaan dwarren. Hoi. Dat is heel belangrijk. Ik bedoel mijn repetities. Om dan dingen te doen zodat de regisseur zegt, nee dat net. Krijg door de kant toe. En dan weet je het. En net te voorzichtig daarin wezen. Dat zit ik altijd in zien als ik amateurs regisseer. Doch. Als jongen ben ik een hele verlegene jongen. Ik was dan niks. Maar toch begon ik een keer toneel te spelen. En toen ging ik iets van, goh, nu mag ik wat zeggen en Noor zei niks waarom. Dat joeg mij toch een bepaalde kick. Van, goh, ja. En dat zal die ingen dat oorschillen als de oren, maar dat heb ik ervaren en vandaar dat ik misschien zo lang onzeker best hou. No, dat die Bjork uitsmoor in haarzelf. Matties, Orenboef, die is best. Die namen, die familie lebt verder. En Bjorka, kan het wel scoortje. Wolle Jo, Romke de Leeuw als keeleper in Ronja de Rovensdag te zien? Surf dan even naar de website van Ierben Loftspul Opsterlaan voor de kaarten en de tien.